Zo'n sfeer op het terras. Daar is de zee. Daar. En hier is ons Tom. Hi. En hier is onze Rob. Hi. Stiekem grill. Ja. Volgens mij was dat niet zo af, maar ik heb er nog even over nagedacht. Volgens mij ben je niet bij mij in die schuld. Was dat gisteravond of zo? Dat weet ik allemaal niet meer. Dus ik zou zeggen, het is goed in je voordeel. Als het zo is. Rambo. Ik ben Rambo, jij niet. Piazza. Oh nee. Hier deze. Elektromonteurs. Hier, deze. Hey Alibaba, bandito. Alibaba. Hey Alibaba. Hey, bandito. Hey Chico. Chico, ja man. Maar is goed? Hij is ook lekker man. Ja, hij is zeker. Alibaba. Ik mag het nog. Ik mag het nog. Maar die mijne klok? Die mooie klok hè? Oh, thank you. No. Hier is een mooie klok. Kleine brillen. Even Casio. Ja, die is beter. Ja. Smiling beter Alibaba. Doe hem hier maar in met. Zo'n blauwe engel. Oké. Wie? Ja, moet allemaal van de dikste trui. Ja. Sí, pero eso es lo que yo te digo, eso no está en la costa, eso tiene que ser por un barco. Hier, seksshop. Y lo coges de un barco más. Jo, maar toch. Seksshop, jo, maar toch. Ja, maar toch. Ja. Jo, maar toch. Niet? Jo, maar toch. Zullen we taxi gaan? Zo lopen gaan? Tuurlijk, we gaan lopen. Gewoon lopen. Och man, dat is heel eind hé. Zeg u. Leppels ju. Ja. Ron level. Dit is een leuk filmpje van op YouTube. Doe ik gewoon 5 minuten. Dit is live op Gran Canaria, Playa del English. Wij komen nog van het strand, we hebben gegeten en lekker gedrinkt. En vooral gedronken. Oh, gedronken? Gedrinkt. Gedronken. Waarom lopen wij om? Hey Chico man. Lopen straat man. Taxi. Chico man. Hier hebben wij Rick en Ivar. Nick en Simon. Nee, Rick en Ivar. Monteurs. Monteurs van het eerste uur. Ja, dat is van, dat komt allemaal op YouTube hè. Op YouTube. Heel overnieuw, maar hem. Hier zien ze de achterkant. Eigenlijk is mooier als een vuurkraan. Nou zet ik hem Daar gaat ze uit. nog op. We hebben een pilotuur door de rem veel. Kijk, en hier komen Tom en Jarno. Hey. Oh, hij heeft massa van dingen op. Dat wist ik wel. Ja, ik denk, oh, die lul dat ding klikken.